HCCS is een internationale groep. Wij doen Global Debt Collection, dus incassozaken. Dat doen wij zowel voor business to consumer en ook business to business. We hebben eigenlijk 3 takken die wij vanuit Aruba en Curaçao met name doen. Dat is allereerst zaken van lokale klanten. Dus kijk, denk daarbij aan bijvoorbeeld bankair, hè? Dus loans, like private loans of creditcard loans. Die incasseren wij voor onze opdrachtgevers, zowel lokaal als ook internationaal. Dus als de mensen van de eilanden vertrokken zijn en die zijn bijvoorbeeld naar de US of Dominican of naar Colombia of terug naar Nederland of whatever, dan gaan wij er achteraan om die centen weer terug te halen voor de banken in dit geval. Verder doen wij heel veel zaken vanuit de rest of the world. Dan moet je denken aan heel veel uit Azië. Dus onze opdrachtgevers zitten in Azië. En de debiteuren zijn vaak bedrijven in LATAM, in Midden- en Zuid-Amerika. En wij verzorgen vanuit Curaçao en Aruba zijn wij het intermediairschap om die zaken op te lossen voor onze partners. In dit geval dus vanuit Azië. Qua import en export. Nós temos diferentes localidades, nós temos 5 diferentes localidades. Nos head office na Holanda. Pero mirando que timbia orta paga debe, botin e bancosten não custa hopi alto. Dus custa maneira se era 30% de local bota pagando. Para evitar isso, a original nós damos facilidade que vou vir na office, vou pagar cash ou vou pagar com cartão, evitando e banco costen custa alto.